David. Dag Caroline. Fijn dat je vandaag de gast bent in onze podcast voor PHCom. Vertel ons eerst eens kort iets over Finrac. Allereerst ben ik ook gelukkig dat ik hier mag zijn bij jullie. Finrac is een Belgische fintech gebaseerd in Brussel, die Europees actief is in een heel speciale niche, namelijk assetfinanciering en meer bepaald de financiering van stocks, van voorraden. Voorraden blokkeren eigenlijk werkkapitaal van een onderneming. Daar zit kapitaal in vast dat nergens anders gebruikt kan worden. We hebben gezien dat ten tijde van COVID de just-in-time delivery op zijn retour is en dat er steeds meer en meer voorraden wereldwijd worden aangelegd. Dus de stocks stijgen wereldwijd. Dat wil zeggen meer kapitaal dat vastzit. En we zijn beginnen zoeken eigenlijk naar een manier om dat kapitaal dat vastzit deels terug liquide te maken. En wat doet Finrac eigenlijk? Wij kopen de voorraden aan en de klant kan zijn voorraad terugkopen met een exclusieve terugkoopoptie aan dezelfde waarde als die werd verkocht. Dus naarmate ze nood hebben aan hun voorraden, kunnen ze eigenlijk die voorraden terugkopen. Dat gebeurt op een digitale manier, heel vlot. Dus hetgeen wat erachter zit is misschien ingewikkeld, maar in de praktijk is het zeer eenvoudig en ze hebben bijkomende werkmiddelen. Wat onderscheidt jullie vandaag van de concurrentie? Wel, als wij begonnen kijken naar mogelijkheden om stocks te financieren wereldwijd, waren wij zeer verbaasd om te zien dat er eigenlijk heel weinig instrumenten zijn om stokfinanciering te doen. Vandaar dat wij in dat gat zijn gesprongen en eerlijk gezegd, er is quasi geen concurrentie op dat vlak. Zie je verschillen tussen de Franse, Belgische of andere markten? Finrac is eigenlijk aanwezig in de eurozone. De landen die we gekozen hebben om vanaf het begin te ontwikkelen zijn eigenlijk Benelux en Frankrijk. Frankrijk is een belangrijke omdat daar een meer digitale mentaliteit is bij de ondernemers. En ook bijvoorbeeld in tegenstelling tot België, waar je zit met een vrij goede serviceverlening van de banken. Je zit met een quasi-monopolie van 5 banken die de markt bedienen. Heb je dat in Frankrijk niet. En wat zien we daar eigenlijk? Dat ondernemers gaan een bank raadplegen als ze financiering zoeken, maar gaan tegelijkertijd ook een netwerk van onafhankelijke financieringsmakelaars, kredietmakelaars raadplegen om een oplossing te vinden. En het is eigenlijk dat netwerk van onafhankelijke tussenpersonen waarmee wij samenwerken en die eigenlijk Finrac promoten in Frankrijk. En dat werkt zeer goed. Voor een start-up als Finrac is het uiteraard een zeer goed verkoopskanaal, omdat je zit met een variabele kost. Wordt er een financiering aangeboden, dan worden er inkomsten gegenereerd en betaal je een commissie aan die tussenpersoon. Doen zij niks, dan heb je geen kost. In tegenstelling tot andere kanalen, waar je vaak upfront moet in investeren en dat je niet weet welke return er zal zijn en wanneer die return er zal komen. Wat zijn vandaag de grootste commerciële uitdagingen? Bij de uitdaging natuurlijk, als je komt met een nieuw product, ongeacht of het financieel is of niet, is om dat product in de markt te zetten en verkoopskanalen te ontwikkelen. En wij zoeken daarbij naar gelijk welk verkoopskanaal, maar als zijnde een jonge onderneming moet je ook je budgetten controleren. En ja, wij doen dan wel wat testen om nieuwe verkoopskanalen te ontwikkelen, zoals bijvoorbeeld cold call, waarvoor dat we zijn gaan samenwerken met PHCom. Hoe zorgen jullie ervoor dat klanten op lange termijn trouw blijven? Ja, fideliseren van de klantenrelaties, van de klanten die wij hebben. Wat dat heel belangrijk is gewoon een heel goede service bieden. En ook contact onderhouden met uw klant. Wij zijn een digitale onderneming. Wij zien fysiek onze klanten doorgaans niet. Maar als je dat koppelt met videocall of een telefoongesprek maken, dat je aanwezig bent bij de klant, bouw je toch een heel sterke relatie op. Welke competenties moet een goede commerciële medewerker volgens jou vandaag absoluut hebben? Heel simpel. Eén adagio voor een goede commercieel, dat is niet te veel beloven en meer leveren dan je beloofd hebt. Het gaat eigenlijk over management expectation. Het is heel simpel. Als een klant veel verwacht en je levert dat niet, dan is hij ontevreden. Beloof je weinig en lever je meer, dan ben je God voor je klant. En dat is wat we uiteindelijk naar streven. Wat zijn vandaag de commerciële doelstellingen van Finrac? Ja, het commerciële objectief voor Finrac is natuurlijk groeien, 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 groeien. En zo groot mogelijk worden. Dus ja, nieuwe klanten vinden en aanwerven. Hoe zie jij de toekomst van Finrac? Welke plannen staan er op de agenda? Wat er voorzien is naar de toekomst van Finrac toe, is dat we groter worden, dat we meer landen kunnen bestrijken geografisch. En dat we ook het financieringsproduct bijkomend fine-tunen en misschien een aantal subproducten maken die goed passen op bepaalde niches in de markt. Wat is volgens jou vandaag de grootste sterkte van Finrac? Ja, de unique selling point van het Finrac-model is eigenlijk het waarderingsalgoritme dat we ontwikkeld hebben om in real time op gelijk welk moment
een correcte waardering van de stok te hebben. Niemand op dit moment is in staat om dat te doen. En dat is ook hetgeen waar dan nu ook banken beginnen naar te kijken en ons consulteren of dat ze eventueel gebruik zouden kunnen maken van dit algoritme om een risicomanagement te verbeteren. Hartelijk bedankt, David, en nog heel veel succes. Heel graag gedaan.